4 studenten van de Hanse Hogeschool in Grains organiseren een boetenwatersmidje in de Westerreen. Voor een squallenopdracht moesten je een activiteit organiseren. Nou, voor onze squallen hebben wij een project, een opdracht gekregen om van bijen nou een duurzame ruimte te creëren dat ze naar boetentallusten worden. Dus wat vooral juist bij bijen is, de technologie van het worden. Er zijn al een iPad thuis of een telefoon, PlayStation, neem maar op. Dus we het eigenlijk heel zo dienen om de bijen binnen te houden door de technologie, het gamen eigenlijk, computers. Maar wij proberen op een heel duurzaam mogelijke manier. Ik heb zin, er zijn een paar piontjes nodig, een bal, stoepkriet, springtouw, slackline en een paar blokjes. Heel duurzaam, heel simpel materiaal, maar er is wel er binnen 50 bijen ongeveer. En, nou, ze zijn al je bezig met die in die stil zitten, er ben wat kleur in. Dus het is een hele simpele, duurzame manier om ze uit door te krijgen in een boetenboertje eigenlijk. De activiteiten roen nu in. Van nieuwe spultjes tot oude spultjes. De band geniet je van een gezellige en bovenal een sportieve middag. Ik vind het leuk omdat er sporten binnen en ik hou van sport. Heel leuk, heel sportief. Ik vind het heel leuk dat het heel veel is doen. Zoals voetballen, hoe touwen hinnen, hoe de kap hingen, skateboarden en touwtjes springen. Ik vind het heel leuk en de activiteiten vind ik vooral leuk en vooral voetbal. Ja, er is heel veel te doen. Jonken de band hebben ook de organisatoren een voldoende gevoel. Als er een vervolging zit, dat is nog even een overwachtje. Het is zeker voor de herhaling vatbaar, ze het idee opstarten. En nou is het eigenlijk de bedoeling dat het eigenlijk dat het idee jou weer terug onder bijvoorbeeld de kazerne of zoals Jim. Ik heb zin van hoe simpel eigenlijk het is. Dus wees dit online oppakken, dit kan ik op oren plakken broeken. Om de bijboeten te krijgen. Om de bijboeten te krijgen inderdaad. Van de bank al heli. Achter die PlayStation mooi.